Urenlang onderzoek van de moon op het station van Wolvergeen naar een vertocht pakje. Een reiziger meldde dat er een nieuwe pakketje bij het station lag. De politie nam geen enkel risico en schakelde een bomverkenner en de EOD in. Het treinverkeer had skoften stilijn. Uiteindelijk die blikken dat het pakketje net gevaarlijk was. De kwaliteit van het basisonderwijs is de laatste 4 jaar hier bot verbeteren. In 2008 was 70% van de scholen nog zwak. In 2012 is dat 4%. De kwaliteitsverbetering is bereikt door de inzet van leraren, schoolleiders, besturen en provincies. Scholen houden de prestaties van de band beter in de gaten. De verkeerssituatie bij de nieuwe brede scholen in Grauw en Akrum is onveilig. Beide scholen binnen deze weken voor het eerst iepen. Ouders klaaien uit te drukke parkeerterreinen, te snelle paadjes en gevaarlijke oerstekplakken. De gemeente zal de problemen zo gauw als mogelijk ompakken. Joen en vannacht in het watergebied nog wat lichte sneeuw, dus op klerings en droeg met temperaturen tussen de min 2 en min 5 graden. Morgen geregeld zinnen en droeg waar, de temperatuur leidt door om het vriespunt heen, nachts lichte en matige frost.